ben blij met jullie aanwezigheid, maar ik neem aan dat jullie allemaal uit Groningen zijn. Klopt dat? De meeste van jullie, hè? Ik kom zelf uit Capelle aan de IJssel. Of eigenlijk kom ik uit Iran. Of moet ik zeggen dat ik uit Kermanshah kom, waar ik geboren en getogen ben. Waar kom ik eigenlijk vandaan? Dat vraag wordt mij heel vaak gesteld. Waar kom je vandaan? Waar hoor je eigenlijk thuis? En dat weet ik niet. Laatst heeft mij iemand gevraagd, professionele, hij wou eigenlijk een avond ter ere van de vluchtelingen organiseren. En hij vroeg naar mij of ik een poëzie kan schrijven over mijn relatie met mijn land. Over mijn gevoelens, over mijn vaderland. En ik heb een gedicht daarover geschreven, dat ga ik voor jullie voorlezen. En ik heb ontdekt dat wij die zo lang in de Nederland zitten, zo lang, eigenlijk ik zit de meeste van mijn levensjaren in Nederland. En ik schrijf in beide talen. In Nederland heb ik een boek en in Farsi ook. En ik heb ontdekt dat wij, mensen net als ik, hebben we een land. En ik heb een naam gegeven aan het land. Het heet het ontheemde land. Het ontheemde land heet de titel van de poëzie. Mijn land, jij bent niet afgelegd. Niet alleen je bergen dragen je rots. Laat mijn haren hier geworteld raken. Zie je de bloemen van Downdoorn takken. Mijn zoete land, als ik één nacht niet van je droom, kan ik niet slapen. Ontheemde, zeg niet dat er geen thuis meer is. Als een rivier in de estiele gebergte, nam de geur van de muntebladeren mee. Ver van de huis, jaren later, is vroeg je muntegeur de estiele lange rivier. Mijn land, jij bent niet verlaten. Niet enkel je bomen hebben je geworteld. Laat de wind in mijn heim beplukken. Hoor je de gruis van je woestijn. Mijn zoete land, als ik één nacht niet van je droom, kan ik niet slapen. Ontheemde, zeg niet dat er geen thuis meer is. Tussen de Friese boombladeren vloeien je gele kleur door. De half geopende ogen nam de kleur in haar zwarte iris op. Jaren later, ver van huis, haar blikken herhalen de gele dagen. Tussen haar zwarte wimpers ligt thuis. Mijn land, jij bent vrij, al ben je een verwoeste. Mijn bruid, met eerste regen dans ik je droevige stappen na. Mijn zoete land, als ik één nacht niet van je droom, kan ik niet slapen. Ontheemde, zeg niet dat er geen thuis is meer. Het brood in gerimpelde hand, als gouden tarwetakken in de bruine aarde, trekt de warme geur door de estegen. Van haar handen bloeien, ver van het huis, gouden genadetaken in elke aard. Mijn land, jij bent niet verstikt. Mijn adem krijgt van jouw lucht. Jij bent mijn persische tapijt. Van jouw liefde en kleur knoop ik mijn rijk. Mijn zoete land, als ik één nacht niet van je droom, kan ik niet slapen. Nou, over de vlucht en vluchtelingen en over passagiers die ook uit Capelle komen. De meeste passagiers willen hun bagages niet kwijtraken, behalve de vluchtelingen. De vluchtelingen nemen de enorme bagages mee, niet in de vorm van de koffers, maar in de vorm van cultuur. Angsten,
religies, wat alles in hun land mag en niet mag, die nemen ze mee. En ze willen graag ervan af. Maar of dat kan en hoe, hierover heb ik een heel korte verhaal, die ga ik met jullie delen. Het heet het Niemandsland. Met die degentje om je druk ik je zachtjes tegen mij. Als we dichter bij zee komen, zal je makkelijker ademen, mijn kleintje. Ik staar naar je gloeiende wangen, naar je gesloten ogen. Sinds wanneer heb je koorts? Je hijgt naar lucht. Ik wou je eien, maar ik zwaai met mijn hand in de lucht. Met deze hand heb ik vannacht een glas whisky vastgehouden, naar mijn mond gebracht en in één slok opgedronken. Dat heeft zeker geholpen om mij zo makkelijk los te maken van alle andere knopen die ons tot een tapijt heeft geworpen. Kijk je naar mijn vingers, zie ik hoe ze vannacht met zijn vinger waren vervlochten. Vingers die naar elkaar toegroeiden als takken van twee bomen. Als de wijntak die aan één dichtbij gelegende boom hangt. Was hij de boom? Hij stond aan de andere kant van de weg. Tussen ons was één lange trein van Iran tot Noordzee. Vol passagiers die tegen gesloten grenzen aanliepen. Ik liep tegen hem aan. En ik stak mij naar hem uit. Met mijn vingers om zijn hals. Met hem heb ik geen geschiedenis. Hier in het Niemandsland heb ik een reiziger die haar bagages kwijt wil. Hij zei dat iedereen zijn eigen weg moest volgen. Hier was geen eindestation. En het zou goed zijn voor mijn dochtertje. Of voor zijn vrouwtje die op hem wacht. Ik leunde op zijn schouder. Zijn colbert roept naar aarde en naar nacht. Heb je de maan in je kolber verstopt? Hij streed mij over mijn gezicht. Langzaam verzonk ik in een warme donkere zee. Los van mijn gewicht, los van mijn wortel. Niemand ziet mij meer, niemand wacht op mij. Waarom moeten we gaan? Omdat deze avond een mooie herinnering zou blijven. Ik wil geen herinneringen meer. Hij sloeg mijn woorden in als een glas wijn op mijn mond. En trok mij naar zich toe alsof hij mijn lichaamscontour op zijn hout wil tatoeëren. Voordat de zon opkomt, voordat ik in de trein spring. Jij vertrekt je gezichtje. Wat kan ik je geven? Mijn borsten zijn leeg, mijn handen zijn nog leger. Je betast mijn gezicht, mijn handen en mijn vingers. Kijken naar mijn vingers denk ik, daarmee heb ik mijn blouse losgeknoopt. Mijn haar losgetrokken, zijn hoofd tegen het mijne gedrukt, met deze vingers op zijn hout geklauwd. Ik wou nog dieper in zijn warme oceaan gaan, daar in de bodem mij ankeren. Maar toen ik mijn tenen pas in die warme zee had, toen ik van de vreugde uit mijn kleren wou, toen ineens bevroor ik als een blok ijs. In de verte hoorde ik een hond blaffen. Of was het de oproep tot gebed? Mijn vader riep mij, of was dat het azan? Ik keek naar zijn gesloten ogen en haastig deed ik mijn knopen dicht. Hij had er vrede mee, overal mee. Ik worstelde mij van zijn bed en rende naar de trein. Je klem je vingertjes om mijne. Nou, bedankt voor het luisteren.